De tafels en stoelen worden al betiid kleerzet in de herberg in Dokkum. Want na 2 coronajaren is het weer tijd voor de eerlijkse Christjoen van de stichting Altijd Doen. Als sontjenier doggen zij dit, van meesken die het iersem binnen met de Christdagen. Ik ben alleen nog maar de Christ en ik vind eigenlijk helemaal niks van de Christ. Eigenlijk een opmerking van Joke. En daar ben we misschien al mee aan de haal gaan. Van goh, er zijn veel meer mensen die alleen nog met de Christ zitten. En die eigenlijk eenzaam binnen en die wel wat gezelschap hebben willen. En een leuk kerstdiner. En dus komen er joert zo'n 130 mensen in de herberg. Onderwaar Jelly Westra van Dokkum. Ja, ik vind het altijd geweldig. Ik ben zelf alleenig. En dan hoef je net te zieken waar je heen wil. Je kan van jezelf bepalen van, nou, hier heb ik zin in. In de eerste instantie wie het bedoeld voor mensen die het uitkeringen hielden en heel van eenzaam werden. Maar het in de gewoon noodzaak van Elsen die behoefte had om mij ook een stukje Christ te beleven, is van harte welkom om hier aan deel te nemen. We gaan deze keer hebben een stamppotbuffet, want ja, mensen die alleen nog binnen, die krijgen dat eigenlijk nooit. Hè? En we hadden het ooit een keer in het begin. En toen hadden ze vregen van, goh, kunnen we dat weer eens krijgen? En toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk wel heel leuk. En de bingo hebben we ertussen en de goochelaar komt bij de tafels. Ja.